Archivo Nacional de Holanda que hace database histórico más accesible por medio de incorporación de lengua papiamento en el sistema de traducción de Google. Según Archivo Nacional, su especialista de web Tico Koopmans, es aquí luyo de 13 archivo y que es historia del reino holandés más cerca de ciudadano holandés caribense. Onze website nationalearchief.nl is een omgeving waar mensen de collectie van het Nationale Archief kunnen inzien. Zowel digitaal als de route tot hier in de studiezaal. We hebben miljoenen scans, miljoenen foto's en allemaal mooi beeldmateriaal wat mensen kunnen gebruiken. Daarvoor doen we nu het project Wikigoes Caribbean. Dat is om met het open data materiaal wat er in onze collectie zich bevindt, die ook bij mensen in het Caribisch gebied te brengen. Voor de rest ben ik druk bezig en aan het kijken hoe ik het papiaments ook bij ons in de website kan inbouwen, zodat mensen met een vertaalmodule ook in het papiaments onze website tot zich kunnen nemen. We kunnen dat nu doen met heel veel andere talen, maar papiaments wordt nog niet aangeboden in dit soort vertaalmodules. Dus mijn hoop is om uiteindelijk met dit project Wikigoes Caribbean te zorgen dat er voldoende papiamentstalige versies zijn in metadata en allerlei moeilijke technische omgevingen, zodat dat ook aan dat soort vertaalmodulebedrijven aangeboden kan worden. We hebben nu bijvoorbeeld wel Haitiaans, Creools, Bahasa, maar we missen nog talen als Sranan-Tongo en papiaments dus. Fries hebben we wel. Allemaal mooie stappen, maar uiteindelijk wil je eigenlijk ook dat de collectie vindbaar is in alle delen van het voormalige Nederlandse Koninkrijk. Dus hoop je dat te bereiken door met heel veel mensen aan de slag te gaan om het papiamentstalige Wikipedia-omgevingen die in ieder geval te vullen. Dat doen we niet alleen vanuit het Nationale Archief, maar ook met de Dutch Caribbean Book Club en bijvoorbeeld ook Wikimedia Nederland. Het is een gezamenlijk project om te zorgen dat Caribische erfgoed beter vindbaar, beter zichtbaar wordt. Wij dragen daaraan bij door inderdaad ons open data materiaal uit de collectie zoveel mogelijk aan te bieden bij mensen. Maar ook om gezamenlijk te zorgen dat we bij elkaar komen. Zorgen dat je gezamenlijk die stappen zet om van elkaar te leren, kennis over te dragen en te zorgen dat je daar zelf uit meeneemt wat je in je eigen omgeving, bijvoorbeeld je website, maar ook in je collectie kan doen om het beter zichtbaar, beter vindbaar en toegankelijker te maken.